dit is ik ben vandaag in Brussel en vandaag ga ik iets doen dat jullie al super lang vragen. Jullie vragen altijd van kijk op een fotoshoot, doe dan een keer behind the scenes. Dus vandaag ga ik dat doen, maar vandaag ben ik dan natuurlijk niet alleen. Ik ga jullie al voorstellen. Dit is Sammy de fotograaf en zijn mooie vriendin. Ja, ze kunnen niet echt Vlaams, dus ik ga ze West-Vlaams leren, dat moet natuurlijk. En dat is ons laatste onderdeel voor de fotoshoot. Die gaan we ook West-Vlaams leren vandaag. Dat is echt niet moeilijk, hè? Ja, probeer het een keer. Hallo, ik ben Bo en ik vlog. Ja, nee, West-Vlaams. Was dat West-Vlaams? Dat was geen West-Vlaams. Ik ben Bo, ik vlog. En we gaan Kortrijk. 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 Met de E. Kortrijk. Ja, maar sorry, ik zeg geen West-Vlaams. Ah, wel, nee, ja, daarom houdt u leren, dommerik. Dat is zijn nieuwe haar trouwens. Over vers gesproken, heeft ook een verse single. Ik ga het nu al zeggen. Jullie kunnen de link hieronder vinden. En maak dat hij naar Eurovision mag volgend 2 jaar. Ja. Oké, jullie moeten een paar dingen weten. We zijn eigenlijk niet echt voorbereid. Van locatie gingen we normaal naar de zee, dus vandaar. Ik had veel bikinis mee, maar ja. Het is dus Brussel geworden en we zijn nu in Brussel congres aan het inbreken. Vandaag is hier zo gezegd gesloten om 7 uur en het is bijna 8 uur zeker. Het was uw idee, hè? Als onze keel wordt overgesneden en dan zeggen we dan verkocht worden. 2 sporen. Hey, stel je voor dat die lichten uitgaan. Oh, ja. Dat bedoel mee om 7 uur sluiten. Ik skit in mijn broek. Je hebt geen broek aan. In je broek had je geen broek aan. Ik skit in mijn rokje. Skit in mijn broek. Stutjes met choco. Stutjes met choco. Stutjes met choco. Wow. Hello, my name is Bo. Today we're in Brussels, in a station where nobody has been here for like 10 years. Ik ben niet goed met Photoshop. Met Photoshop zou ik nog dat kunnen gebruiken. Trouwens, een beetje achtergrondinformatie. Doorrijdende trein. Alles goed? Ja. Ja, ja. Voordeel van diabetes zijn, als je toevallig een ontsmettingsdoekje mee hebt voor je sensor te vervangen, kan dat wel eens van pas komen. Mijn geheugen. Arbeidsgeschiktheid. Arbeidsongeschiktheidsverzekering. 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 Ja, zeker. Bonjour. Bonjour. Kleine update, we zijn buiten gegooid in het station, want blijkbaar sluit dat om 7 uur, maar dat wisten wij echt niet. We wisten dat niet. Wij komen daar aan. Wij zien een bordje met van 8 uur tot 19 uur open. Wij zo, nah, dat is goed. We komen beneden, politie komt naar beneden. Dat sluit. Dat sluit? Het station dat sluit? Om 19 uur? Mooi. Mahoza. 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 Что, давай же на тобой на страстный книги идет. Zing eens een liedje. Don't know why. Stop. Dank u wel. Oké, mensen, jullie vragen altijd tips van bij fotoshoots. Mijn tip is altijd boos kijken, maar als er iemand heel tijd loopt te zingen, lukt dat niet. Dus ik vraag me af als er een foto gaat inzetten dat ik effectief boos kijk. Van al de rest is zo. Je ziet vaak gaat dat dus ook gewoon om van alles te proberen, want het licht is niet altijd goed, de instellingen zijn niet altijd goed. En dan moet je van alles proberen en dat kan wel lang duren, maar het eindresultaat is wel altijd fascinerend. Op veel shoots is dat soms professioneler en dat is dan echt zo met een make-up artiest, een stylist en zo. Zo'n shoot heb ik nu niet direct. Ik heb die soms wel, als jullie willen dat ik daar ook een keer op vlog, als dat mag natuurlijk, van de organisatie, wil ik dat zeker wel doen. Je ziet dat hij hem dat niet kan, hè. Sowieso is dat low-key echt je grote droom voor dat te mogen doen, hè. Sowieso wel. Ik heb het sowieso al super veel geoefend. Doe het dan een keer, het logo. Ja, dat is veel te mooi. Dat is geoefend, sorry. Gaat mij niks wijs, maar... Oké, maar hij oefent dat, oké. Dat is gewoon een bogus. Oh my god. Is that me? Someone has a new profile picture. Faut faire gaffe, sinon tu vas tomber. Je vais tomber, je vais casser mes pieds, maman. Puis je te donne encore un coup au-dessus. Et si j'écrase, Waarom spuug je op mij?
Désolé. We gaan onze fout dat we net gemaakt hebben opnieuw maken. We gaan dan weer al volgen naar de locatie dat Laat mij dat eens overnemen. Hallo, ik van... ik moet daar kijken. Hè. Hallo, welkom bij vlogs van Bo. Mijn naam is TJ en ik loop vandaag in Brussel. En hier naast mij zie je kleine Bo. Oh. Hij zit gewoon zo groot. Allee, je ego is groot, daarom ben je groot. Bitch, what the fuck. Als je een themalied wilt voor het Bo Basenkanaal, dan can you tell me. Ja! Dus als jullie willen dat ik terug een intro doe, want ik doe dat al heel tijd niet meer, laat het weten. En als jullie willen dat er daarop gezongen wordt door deze meneer daar, laat het ook weten. Stuur ook een leuke songtekst of zo. Iets van 10 seconden of zo, of 20 seconden. Ja, niet te lang, nee, pak 10 seconden. Zoals dat ik zei, was het een dom idee voor weer al te luisteren naar zijn nieuwe locatie. Een nieuw gebouw. Nieuw, maar eindstand. Dat is die Starbucks dat hier al staat van voordat ik geboren ben. En we gaan even hallo gaan zeggen aan een random voorbijganger. Hallo! Hey, alles goed? Hoi, dat is maar kei lang geleden. We hebben wel de afspraak gemaakt dat we enkel West-Vlaams praten vandaag. Nee, voilà, dank u wel. Hoi, dat is van zo lang geleden. Hey, kijk wie dat ik ben tegengekomen. Bo is hier kapot lachen. Wat doet jij hier, Bo? We gingen foto's nemen omdat M is van Brazilië. Hoi, yo, international. We have a Moroccan boy, a Turkish girl, and a Brazilian, another Brazilian, and another Brazilian. Congo. Ik ga terug de camera aan Bo geven. Bo, alsjeblieft. Dank u wel. Voilà, echt toevallig. We zijn hier nu in Brussel, nog altijd. Zie, ik ben letterlijk een uur met Bo. Ik begin al dat accent na te doen, dat verschrikkelijk rot accent. Nee, just kidding. But, we gaan nu even, serieus, is dat broekje te klein of niet? Because I'm not sure about that. I don't know. Maar we zijn dus nog altijd in Brussel aan het shooten met Mr. Sammy van Brazil. En yeah, ik moest mij bezig houden van Bo en ik heb dus de camera vast en ik weet totaal niet wat ik moet doen. Here I am. Ik heb zo iemand in zijn camera dat ik kan stelen. Ik ga gewoon een beetje vloggen, niet? Oh my god. Oké. Boy toy named Troy used to live in Detroit. Big money. He was getting some coins. What's the shootouts with the law? Hit the score, I can get them both. I don't dance now, I make money move. Boss, yo. Die heeft nog eens seconden in mond gehouden. What's that? Als die camera in het water laat vallen, is het dan kapot? It probably is. Dat blijft scherp, Jesus Christ. Hoe goede selfies kun je me nemen eigenlijk? Dat lijkt me echt af. Wow. Bye. I'm not making fun of you. You're making fun Your of me, face is already funny enough. Dus ja, deze gast wil foto's maken met dat gebouw. Met dat ding. Dat is een steen. Zoals ik zei, hij houdt nooit zijn bek. Maar dat is dus mega. Ja, Brussel is wel mooi. Ik ben niet zoals die mensen op Twitter die Brussel claimen, maar niet van Brussel zijn. Wat een cute hond. Do it one more time. Kijk hoe leuk dat hij zichzelf vindt. Hoe kun je jezelf zo leuk vinden? I wish I had this boy's confidence. He's so confident. He really like himself. Oh my god. Wij hadden niks van locatie voorzien en toch, ik heb de foto's al gezien, vind ik dat ze er heel goed uitzien. Wij zijn gewoon creatief geweest met de locaties dat we hadden en man heel veel chance met weer en de belichting. I'm confused, is it red, is it green? I don't know. Of ik wat. Oké, in 2 minuten zijn er 3 verschillende mensen de weg komen vragen aan ons. Everybody's lost in the sauce. Hij moet weer gemeen doen. Look at the glow. But that lighting ja, dat is echt groen. Voilà, het zit er allemaal op. Het is hier heel slechte belichting, want we zijn namelijk in Quick en he's very social on his phone. Oh. He doesn't even care, nee. Hij is zijn trein aan het opzoeken. Priem zijn liedje een paar keer sturen door naar alle radio's, maakt niet uit. Internationaal mag ook. Die vrienden zijn warm. Vrienden zijn ja, sporadisch warm. Moet ik dat vaker doen, mag je het zeker laten weten. Moet ik meer video's maken met hem, laat het ook weten. Oké, en ik ga u gewoon laten afsluiten met je mooiste West-Vlaams. Maar ik kus eerst je mond af. Bedankt om te kijken naar deze vlog. Abonneer zeker op dit kanaal. De linkjes staan hieronder. Tot ik jullie weer zie. Met of zonder tafelmanieren. Ja. Dankjewel. Doei!